Hoe gaat het met korfballen? Voor mij gaat het heel goed. Als je ziet wat hier allemaal rondloopt, dan gaat het heel goed. Hoe is het gesteld met de spelregelkennis van deze kinderen? Nou, dat gaat heel goed. De basisspelregels weet iedereen wel. En daar fluit hij op. Je fluit niet op alles, maar kleine overtredingen, het moet ook leuk zijn. Dus, kleine overtredingen, daar doen we niet moeilijk over. Maar verdedigd en buiten het veld en dergelijke gaan lopen met de bal, dat weet bijna iedereen wel. Deze korven zijn wat lager, voor volwassenen zijn ze hoger. De speelvelden zijn ook wat kleiner. Die zijn normaal wat groter dan ze hier zijn, maar ze zijn kleiner dan bij de volwassenen. En dat is omdat er zoveel kinderen zijn of omdat het kinderen zijn? Nou, dat ze nu wat kleiner zijn, dat inderdaad heeft met het aantal kinderen te maken. Want anders kan je niet alles op één veld houden. Voor mij gaan we er altijd door blijven doen. Zolang het korfbal is en dat blijft bestaan, dan gaan we dat ook altijd doen. Hoe is het gegaan? Goed. Heb je ook gewonnen? Ja. Hoeveel? 4-1. Als jullie normaal sporten, doen jullie er ook aan korfbal? Nee, op voetbal. En jij? Ook. Dus voetballen, helemaal geen korfbal. En hoe vinden jullie dat dan? Nou ja, leuk. Zou je dit dan wel vaker willen doen? Jawel. We hebben 0-0 gelijk gespeeld, maar bij de strafworpen hadden we 4-5 verloren. Wat doen jullie normaal aan sport? Nou, ik doe dansen en gymnastiek. En jij? Ik doe tennis en korfbal. Ik doe korfbal. Ik doe gymnastiek en streetdance. Ik doe gymnastiek en hip-hop. Kennen jullie de spelregels wel een beetje? Ja, een beetje. Wel een beetje makkelijk, een beetje moeilijk. Ja. Zit er een beetje tussenin. We hebben niet verloren, ook niet gewonnen. Het was gelijk spel. En dan moeten er nog strafworpen worden genomen. Daar hadden we 4-4. Doen jullie normaal ook aan korfbal? Nee. Ken je dan de spelregels wel een beetje? Ja, want we hebben 1 keer geoefend.